groot moment. Nou, wat gaat nou dan? Oh, valt met niks aan de hand. Nou, door orde. Zo maar hoor. Aantrek. Trek, buurman. Wil uit. Wacht maar even, het is een takken. Nou, hij is binnen. Ja, hij wil gewoon op een foutstuk. Nou, zet hem op, buurman. Ja, daarvoor ben we hier ook, ja. Even vastdraaien. Bij de kant. Zo, dat moet er wezen. Prachtig, of nooit, hè? Tenminste, dat is wel een droog gezicht, ja. Ja, dat is toch al maar zat. Ja, gaan we gewoon in de bal even restaureren. Let op. Zelfs dat nou wat aan, buurman? Let op, de kop al houdt. Even een gootje erin. Inprik. Zo doen we dat. Hier nog even wat. En door nog even wat. Deze nog even door. Zo, huppakee. Nou, wat vind je ervan? Ja, wat vind ik ervan? Kwijnheid. Oh, Wacht maar even. Hup. ja, ik heb hem. Maak ik hem hier aan vast. Zo. Trek maar aan. Doe kom de. Buur, bist er al? Oh nou. Nee, hè? Nou, dat is fraai. Moest eens kijken van een zootje. Ik pak de wasmaat er even bij. Is nog wat graftak nodig? Zo, zet hem hier neer. En dan prikken we zo de kersttak erin. Heel hem gek. Kijk, zo kunt het ook. Joehoe. Wacht, dan draai ik hem even. Pas op voor die jat, Mio. Auw. Hup, hup en hup. Haha, van Barneveld is er niks bij. 180. Zo, schier nice. Mooi doen, buurman. En let op. Eerst maar eens even de piek. Pak aan. De piek down we in de top vanzelf. Ja. Oeps, gewoon even in noord meer. Het zit nou juist. Kijk de balden. Nog 2. Zo, nou nog wat lichtjes. En mijn boet nou nog wat aan. Ja, er hangt genoeg. Hier erbij met die rommel. Oké, hier, pak deze streng maar even. Ja hoor. Hij zit nog vast. Ja, kom maar. Kwak de barrel er zo in. Kijk, hupsakee. Oh, dat wordt hem nou zo. Deze streng kan er ook nog wel in, ja. Pakken we dit er een bij. Spieken erin. Zo. Zo, lampjes, je kunt van mij de boom in. Zo maar. Oh. Wacht even, kalm aan. Buurman, ik zit vast. Oh. Oh nee hè. Alle bal door de kloten. Jammer.